Misschien heb je ze deze zomer wel aan het werk gezien in de gemeente Gulpen-Wittem. De mannen van filmproductiebedrijf Baju met hun grote camera's. Maar wat worden ze allemaal aan het filmen en waarom? We zijn op dit moment een film aan het maken die het Gulpen-Wittem gevoel moet uitdragen naar inwoners van de gemeente Gulpen-Wittem. En ook potentiële nieuwe bewoners, maar eventueel ook toeristen en zo. En het grappige is dat we met een zestal leden van het projectteam van Gulpen-Wittem bij elkaar gezeten hebben. We hebben een ganse dag samen bezig geweest om erachter te komen wat nu dat typische Gulpen-Wittem gevoel is. En dat is een leuk verhaaltje geworden. En dat verhaaltje dat zijn we op dit moment aan het verfilmen. Op de hek cashieren. Wat we toch van plan is, dat komt goed uit. Wat zag je niet de vlot? Nee, niet de vlot in slow motion. Dus dat is ook een beetje leeftijd aangepast. We hebben heel veel momenten door het jaar heen waarop we eigenlijk heel snel en kort even willen laten zien wat Gulpen-Wittem is, wat het gevoel is wat je bij Gulpen-Wittem zou moeten krijgen. Heel concreet, we hebben regelmatig bezoeken van bestuurders, ondernemers. We hebben de avond waarop we nieuwe inwoners ontvangen. Allemaal momenten waarop we eigenlijk heel snel en kort willen laten zien. Dit is Gulpen-Wittem, hier zijn we trots op, hier zijn ondernemers en verenigingen mee bezig. En dat is de reden dat we een korte film hebben laten maken. Eigenlijk voel ik me best gecharmeerd dat men hier in mijn wijk gaat komen fotograferen en filmen en wat promotiemateriaal voor onze gemeente maken. Dat is eigenlijk prima. En ik vind het wel leuk, ik ontvang behoorlijk wat bezoekers. Ik zeg altijd van, ik heb passie, ik heb een verhaal, ik heb landschap en een heel klein beetje wijn. En de mensen zijn altijd blij, nou, na mijn verhalen. Sommige mensen zeggen dat het lijkt hier wel Frankrijk. Maar ik zeg gewoon dat het gemeente Gulpen-Wittem is. Ondanks dat heel veel opnames hun gemak in vrijwel de ganse gemeente Gulpen-Wittem, is de film uiteindelijk maar 2 minuten lang geworden. We hadden een hele lange film kunnen maken in die zin dat er heel veel dat er onderwerpen genoeg zijn binnen de gemeente. We hebben heel veel monumenten, we hebben heel veel verenigingen, er zijn ontzettend veel vrijwilligers bezig. We hebben heel veel landschap om te laten zien. Wat we willen doen is in een kort tijdsbestek even het gevoel oproepen wat je krijgt als je hier door de gemeente loopt. En een van de mooie dingen die we daarvoor gebruikt hebben is dat we ook mensen uit het dorp zelf, dus ondernemers en verenigingen, mensen die in de verenigingen actief zijn, dat we die laten acteren in de film. Toen we in het proces bezig waren over wat willen we allemaal in de film zien, hebben we vooral nagedacht, oké, wat moet de boodschap van de film zijn? Wat willen we graag overbrengen? Welk gevoel willen we de kijker meegeven? Hoe kunnen we die beleving overbrengen? En we zijn begonnen met een tweet op te stellen. Dat klinkt heel technisch. Een tweet op te stellen. Wat is de boodschap? En dat daagde ons uit, de interne mensen, om heel kort na te denken van wat wil je overbrengen? En op basis daarvan is de filmmaker aan de slag gegaan om een storyline op te stellen. Uiteindelijk is die storyline de voice-over geworden van de film. En het is bijna een poëtisch verhaal geworden. En het vult samen met de beelden, vormt het wel echt één geheel. Waardoor in mijn ogen het echt een mooi verhaal is geworden.
En we hebben eigenlijk ook even een SWOT-analyse gemaakt van wat zijn nou onze unique selling points als gemeente? Wat onderscheidt ons van de rest en wat willen we daarom juist terugzien in de film? En op basis daarvan, toen we de thema's hadden bepaald wat we graag terug wilden zien, zijn we hier intern gaan nadenken, oké, welke plaatjes willen we eraan koppelen? Waarbij het heel moeilijk is om natuurlijk keuzes te maken. Je kunt niet alles tonen, maar je wilt wel een diversiteit zien. Je wilt in ieder geval een beeld uit iedere kern zien. En dat was een heel puzzelwerk. En uiteindelijk zijn we daar wel in geslaagd. En die input hebben we aan de filmmaker gegeven. En op basis daarvan is hij aan de slag gegaan met de opnames, buiten gaan kijken. Wat is dan nou het mooiste shot om te maken? Zo is dat proces eigenlijk verlopen. Actie! Dus door hoe dat voor de kernthema's en de kerngevoelens en woorden samen geformuleerd hebben, heb ik dat in een meer prozaïsch woordstukje geformuleerd. Nee, het gevoel wat wij kregen was, laat nou eens zien wat Gulpen Wittem is en doe dat door vooral ook even goed te kiezen. We hadden een hele lange film kunnen maken, wat ik net zei. We hadden er heel veel in kunnen stoppen. Dat was moeiteloos gegaan. Als we hadden gezegd tegen elkaar, we maken een film van 1 uur, was dat ook gegaan. Maar wat we willen is even die indruk neerzetten van, wat is nou echt de kern van Gulpen Wittem? Wat ga je hier nou zien als je hier als toerist naartoe komt? Of wat ga je hier nou meemaken als je als ondernemer hier de gemeente binnenkomt? Of hier gewoon als inwoner, als nieuwe inwoner bent. En je wil snel eens even een indruk hebben van, wat is Gulpen Wittem dan? Dat moet dat filmpje gaan geven. Met elkaar zorgen voor ons erfdeel. Op het moment dat ik met een film bezig ben, en in ieder geval met het concept van de film, is het één grote chaos in mijn hoofd. En dan moet ik eerlijk bekennen dat ik letterlijk de film wellicht aan mijn ogen voorbij zien flitsen. En dat zijn echt flitsen. Ik zie allerlei beelden voorbij komen, allerlei gevoelens voorbij komen. En ik moet dat uiteindelijk straks nog gieten in een logisch verhaal. Dat is natuurlijk het allerbelangrijkste in de film. Niet alleen de kwaliteit van de beelden, maar de inhoud. De textuele inhoud, datgene wat ze echt letterlijk willen vertellen, is super belangrijk. Maar ik denk heel veel in beelden, ja. Ik zie heel veel dingen al voor me, nog verder dat het werkelijk geschoten is. En dan moet ik dat toch proberen enige chocola van te maken. Al die uren aan filmmateriaal werden eerst gespot en beoordeeld welke de beste zijn en passen bij het te vertellen verhaal. Aan de hand van het script zijn de opnames gemaakt. En mijn taak als editor is op het moment dat de opnames gemaakt zijn, om het samen met de regisseur, Mark in dit geval, tot een geheel te maken. En dan op het moment dat al het materiaal geschoten is, ga je een offline montage maken. Dus aan de hand van het script beginnen we dan eigenlijk te boeien. Mark heeft dan een offline voice-over ingesproken. Dat wil dus eigenlijk zeggen, niet de definitieve stem. Maar voor de timing en dergelijke is dat ons fundament eigenlijk waar we ons op gaan richten. En op het moment dat die voice-over is ingesproken, gaan we de beelden invullen. En dan kijk ik van, werkt het? Want wat op papier staat, wil niet altijd zeggen dat het ook overkomt. En dan wordt het puzzelen. Dan komt er later de muziek bij, die ook een hele andere dynamiek geeft. Als dat allemaal een beetje bijeenkomt, dan gaan we eigenlijk naar de echte opname. Dus we hebben een studio waar we met werken die de voice-over heeft ingesproken. En ja, dit is natuurlijk een Limburgse productie voor een Limburgse gemeente. Dus we hebben ook bewust gekozen voor een stem die wel ABN is, maar wel met een zachte G. Omdat, we kunnen niet verkopen dat een Hollander, zeg maar, de film van Gulpen Wittem inspreekt. En ik denk dat we daar wel in geslaagd zijn om dan een goede compromis in te vinden. De mensen die meespelen in de film, dat is een samenwerking geweest tussen ons en de gemeente Gulpen Wittem. De gemeente had heel erg uit hun eigen netwerk geput en ook social media ingezet via oproepen op Facebook, en ik niet vergis. Maar ook, en dat moet ik wel zeggen, is dat ik gemerkt heb dat de gemeente heel erg actief bezig wordt in het werven van mensen. En het bezig zijn met het kenbaar maken van het feit dat er opnames gemaakt worden.
Dus in die zin is het wel een film die ook wel gedragen wordt door een deel van de inwoners van Gulpen-Wittem. Omdat ze een actieve rol erin spelen. We hebben ook in eerdere campagnes bewust gekozen om mensen uit het eigen dorp te pakken. Want dat spreekt natuurlijk toch ontzettend aan. Als mensen die campagne zien en zeggen, hé, die ken ik. En ik weet waar die mee bezig is. Dat werkt, hè. Authentiek. Authentiek. En dan gaan mensen dat ook herkennen. Hé, kijk, dat is van ons, inderdaad, daar ben ik bij geweest. Ik weet waar die en die woont. Ik woon bij hem op de hoek. Dat maakt dat het spreekt en dat het leeft. Bij het realiseren van de film uiteindelijk ben ik een ontzettend gastvrij karakter tegengekomen in de mensen. Ik wist dat wel al, want dat hebben we namelijk in het verhaal verteld. De bewijslast, om het zo maar te zeggen, heb ik letterlijk zelf mee mogen maken door wie ontzettend vrij en open de mensen zijn en wie ontzettend geer dat ze hun diensten verleenden om de film te laten zien wat er uiteindelijk geworden is. Wanneer ik kijk naar de horeca bijvoorbeeld, die is geholpen had. Wanneer de kunstenaar, die zomaar met niks wordt te gek, overal koert. Wie het zwembad, wie de horecagelegenheden, wie de vrije tijdsbestedingen, wie de scholen, noem maar op. Overal wordt ze gewoon letterlijk gastvrij ontvangen. We gaan hem op de nieuwjaarsreceptie voor het eerst tonen. Dus de grote première is op 1 januari. Bij onze ontvangst in de kloosterbibliotheek. We hebben als traditiegetrouw de nieuwjaarsreceptie altijd in Wittem in de kloosterbibliotheek. En daar wordt de film dus ook voor het eerst getoond. En dan gaan we ook proberen wat mensen die natuurlijk figureren in de film, daarbij uit te nodigen om daar ook even acte de présence te geven, zodat zij ook betrokken zijn bij de lancering van de film. De film, Het gevoel van Gulpen-Wittem, is een film wat wij als gemeente Gulpen-Wittem natuurlijk gemaakt hebben. Maar we willen ook dat het een film wordt van de inwoners en de ondernemers zelf. Daarom ook onze oproep eigenlijk, straks als de film op YouTube staat, ga hem vooral, als je het leuk vindt, liken, delen. En als je een eigen website hebt als ondernemer of vereniging of stichting, zet de film erop, heel graag zelfs. Want zo kunnen we een nog grotere doelgroep bereiken die film gaat zien. En die een stukje trots heeft van, ik ben trots dat ik hier in Gulpen-Wittem woon en werk. Maar van de andere kant ook voor bezoekers, toeristen, om ook te laten zien van, goh, het is hier toch wel heel prettig recreëren en ontspannen. Denk je dat zo'n promotiefilm werkt, dat dat lui gaat trekken? Ja, ik denk het zeker. Het geeft aan wie mooi de streek hier is en wie de lui toch samen zaken oppakken en ondernemen. Verder is natuurlijk iedereen van harte welkom op 1 januari in de kloosterbibliotheek in Wittem, 12 uur, om naar onze gloednieuwe film te komen kijken. Snelle film, ja.